Morgens alle. Mr. John Peters hier von der met Gedanken uit Gottes Woord. We vangen van der in Matteaus kapitel 16 aan. Van der is December de 2e. En 2023 klok 10 s'morgens. Je hebt 12:50 KIKZ. Nou, wat een goede Marius. Dus we hier in Gods in Woord naar kijken. Dankzij voor inschalten. En even jullie worden dat op YouTube wieder reden. God is zeggen te jullie. We hebben Gods in Woord laten uitspreiden. Dat kost niks. En Jezus zegt, umsonst heb je dat gekregen. Umsonst geef je dat wieder. En zo we een klein beetje in het laatste part van Matteaus 15 dan gaan. En ik wil dat een klein beetje voorbij hupsen. In de laatste paar versen in Matteaus 15 dat Jezus nog eenmaal een grote herd mensen feiten. Ditmaal weer het 5000 mannen met de vroegsten ging het ook. En ditmaal weer het dan de versen, de broodjes weer een klein beetje verschieden. Laatstelijk weer een 5 en 2. En ditmaal, wat ik graag behouden heb, weer een 7 en 2. Wie kan je hier op mijn schwin kijken? Zodat we Gods in Woord reich uithalen, niet zo. Waar je moet schwin kijken, hoeveel dat weer. En waar we hier naar af gaan. Zo dat weer een waarde. Vele mensen, en dat zegt dat er weer een 3 deel bij Jezus toont. En dat zegt dat Jezus dat mensen huilen, hij dat bij zich eerst uitdrijven en hij dat leren. En nu 3 deel honger in al. En zo Jezus zegt, in dit moment komt de jongen Jezus en zeggen, wat zal die oudste mensen feiten, wenn die hungert? En zo dat Jezus nog waarde, die vrouw vragen, hoeveel eten heb je door? En zegt het 7 broodjes en dan zegt het was een paar versjes, een weinig. So, die zoveel eten we een klein beetje anders. En hij dat waarde dat danken dafür en bereikt dat uiteen en jaagt de jongen door. En die feiten 5000 mannen met de vroegsten kinderen. En dan dit moet zijn 7 karben even gehouden. Interessant, wo God krijgt dat brücken dat wat je gegeven wordt. En dat vermeeren met dat wat de eeuwige leven is, niet zo. En dan zegt dat de mensen, als ze dit zeggen, dat Jezus gehuild had, en bij de eerste uitgedreven had en zo wieder, die prijzen God, die God prijzen en danken. En dan komen we hier in Matteaus kapitel 16, en dan hebben we hier, je doet het gegenteil. Hier hebben we dan nu de Farizeeën en de Sadduceeën. En ik was dit zijn. De Farizeeën, dat weer in de kerkendienst te die tijd, dat weer in de kerkenlehre, dat verstond. En de Sadduceeën werden daar een politische partij, die werden daar in de regering ben. En zo kon een beetje de onderscheid vertalen van de berggroepen. En ik was een stuk afhangen. Dat we een vrienden, die waren niet vorig. Dat we meestens van de eerste dag een Democrat en een Republican. We willen niet hoe maar vertalen of harten, bloß wat een Democrat is, dat is niets te mij te zijn. De Janen zijn van die Republican best, ik ga niets met die hoop. Dat is een beetje wat de Farizeeën en de Sadduceeën dat hadden. Een beetje verschillende partijen, maar de Farizeeën werden daar om het geestelijke bezorgd en de Sadduceeën werden daar om het politische bezorgd, het rijmische, het regeringssysteem. De Farizeeën die leven aan niet bloß dat Gesetz gehoorzaam zijn, maar nach de 600 Gesetzen wat zij gemerkt hadden, die ook gehoorzaam zijn. De Sadduceeën leven daar om bloß dat Gesetz gehoorzaam zijn wat in de schrift hier, de Hebräische schrift. De Farizeeën leven aan in Himmel en aan de Auferstehung. De Sadduceeën leven aan dat beides niet. Ze zeggen, wanneer je hier geleefd hebt, dan is die één hier en dan best vorig, best helemaal maar zijn. En dus de Farizeeën werden daar in de kerkendienst. En die werden daar dan werden de regering weer, zolang als we kunnen onze God aanbeden. De Sadduceeën werden daar in de regering ben. En zoveel deden in versmieten dat ze hadden zich al verkauft. Nu bij ons staan deze zich taub. Nu bij ons zijn deze partijen vreemd. Waarom? Wegen ze gaan gegen Jezus. Dan komen die Jezus en dan zijn ze waren dort wat ze eier gevraagd hadden. In Matteaus 12 sagen ze, Jezus, wenn die mal von Himmel wirst ein Teken geben,
wie sonst mal ein Teken, so dass wir an die bleiben. Wird Jesus ein Teken? No, weil je für eine Antwort. Sagt, je kann gut sein am Subis, wenn die Sonne so und so ist und wenn es rot ist, dort morgen wird ein schöner Tag sein. Und je kann gut sein, wenn je in den Himmel kicken, dort wenn es so dunkel ist, so dies ist und neblig, da wird morgen ein stormiger Tag sein und sagt je Hechler. So Jesus, wie ich kann mit dem Freund merken mit Menschen, die nicht wollen, sie ein Freund sind. Er nennt einfach bloß Hechler. Was ist ein Hechler? Ein Hechler ist so, was der ein Ding sagt, über das andere Ding dat. Das ist zum Beispiel so ein TV-Spieler. Der dat sich so, dass somebody else ist, ne? Das kann ich gut verstehen, aber das von wo das herkommt. Er sagt, ich kann die Tiefen, das wahre Karriere nur reich wahr sein. Kriegt es wie hier bei Radio tun und TV, wie sagen immer, wo das wahre was tun und wo der Wind wird sein. Laut sehe ich, dass der Wind, der wird donderdag gisteren wil ik op maandag bij hier zijn. Die wordt wat 40 miljoen stunden piezen, dan wordt het voor 5 stunden. En dan viel zo te zeggen 100% reich. So Jezus zegt, je kan dat goed doen. Maar wat jij niet het teken zijn wat verdient is. Dat zegt, du met dat je een teken zegen, dat meint dat je evil zijn. Dat je zijn wijs. En ik wil je een teken geven, zegt dat. Nicht wie eine Frau. Und was sie gefragt hatten, wir irgendwas vom Himmel. Vielleicht 4 kommt vom Himmel, oder merkt es nur Regen, oder whatever. Jesus würde alle Hand können. Er ist der König und der Meister über die ganze Natur. Und wie Jesus sagt, du hast allein ein Teken verdient. Das ist das Teken von Jona. Und dann sagt er, vielleicht du. Alright. So niemand will uns mal fragen. Was ist dann das Teken von Jona? Wel, im Alten Testament wie ein Prophet, der heißt Jona. Du wirst beste Dinge, wo der Säuer und Jesus wiesen deuten. Nummer 1. Jona juist sich selbst als ein Opfer, so dass andere können geholfen werden oder geraten werden. Als hij in dat schap hier, en die grote storm opkwam, en die grote wal, dat sagt, het schap wil ingaan. En dan deden ze alle tegen God beden en tegen Jata opferen. En dan sagt Jona, ik dien den einzigen God, de God van Israël. En dit storm, dat is mijn schuld. Wenn ik zijn am gehoorzaam gewas, ik ga je aan van aan. Hij zegt, ik zal naar Nineveh gaan. En die boodschap van het evangelium verkennen, dat ze zo'n busse doen. Ik deed dat niet, ik ga in een andere weg. Nu heeft God deze storm geschickt. En wanneer je mij worden even am schap schmieten, en de wal nemen, dan wil je geraad worden. So Jona juist zichzelf als een opfer voor anderen. Dus een teken. Wat deed Jezus? Jezus heeft zichzelf als een opfer gegeven voor ons allen. Hier moesten Lama geslagen worden, zum Gesinn betonen. Dan wird het eine Lohn Gottes, Jesus Christus, wordt voor eenmaal en eenmaal, sagt Hebräer, dat Opfer wordt voor mij en die. So de zin is betoeld, mijn vriend. Brooks kort keine Zaligkeit für deine, kijk niet meer, der ist so betoeld. Wat wird het tweede teken van Jona? Jona wird 3 deel im Wolfisch ben. Jona wird 3 deel im Diestren. Jona wird te zijn 3 deel dood. En so Jezus sagt, studiert die Geschichte von Jona. So Jezus fängt hier an, immer Dollar bekannt zu machen. Wer war gestorben? Hij deed hier niet van die 3 deel. En de Jünger waren gehorcht haben vielleicht some Dinge, Matteaus weit verhaftet geschrieben. Luther wurde in das Bier fahren sein. Ja, Jesus redet von Jona. En van die 3 deel, die zijn alle deutlich. Aber du groß wie können wir deutlich. Was meinst Jona? En de tweede ding, de teken van Jona, dat hij deed busse predigen. En dan deden mensen zich aanwenden te God. En worden geraad. En dat is wat Jezus allemaal deed. Hij zei, ik kan niet als je komt, ik zie hier, doet busse. En wat meint busse? Busse meint bloß einfach op Plautdietsch aanwenden, mijn vriend. Wanneer die eine Richtung geht, en die hier schaut, en wenkt aan, dan hast du busse gedaan. Kijk nou, dat er op een heavy is en die juist het leven. Busse meint bloß aanwenden. So, wenn du auf den aardigen Weg bist, und du anwenden, dann kommt Tränen im Fuder, dann hast du Busse getan. Das war das ist ganz schwer. Der Fuder, der lügt mit unten Ohren, sagt Lukas Kapitel 15. Und so, das wir sind Teken. Sie hatten was Wundervolles gefragt, soll vielleicht krachen, oder soll zum Wundern sein. Jesus sagt, so eine Menschen wollten einen Teken fragen, das bewies, dass sie sind übel. Das sind sinnvolle Menschen. Und ich will ihnen einen Teken geben, das ist Jona.
dan sagt dat ze gingen hem treden in het schap nemen en weer naar meer te men ondersteed. Dan zegt Jezus tegen de jongen, pas op voor het zuurdeeg van de fariseer en de Sadduceër. En zij vangen zich aan te gereden. We gaan brood vergeten te krijgen. We zijn hier op een reis en gaan niet eten met. Nu is Jezus dat niet goed, dat we wat vergeten gaan. En Jezus wordt het aan, zegt hij, je kleinleibische. Heb je nu al vergeten dat ik eenmaal 5000 gefeit heb en de eerste maal 4000 en je maakt niet het zwaar met brood? Ik wil nog helemaal zeggen, pas op voor het zuurdeeg van de fariseer en de Sadduceër. Dan zegt het, er worden de dingen aan van wat hij reed. Hij reed van de leer van de fariseer en de Sadduceër. Zo wat mensen leren dat is de zuurdeeg. En wat is zuurdeeg? Wel, vroeger wordt men vielleicht veel beter verstaan als man, aber zuurdeeg dat een vragen, dat het alle afvallen wo dat ben is, en dan geeft het een heven. We noemen het even heven, niet zo? Yeast of heven, zuurdeeg. En Jezus wordt hier kunt gezegd hebben, beste überzeugung zijn, pas op voor dat heef van de fariseer en de Sadduceër. En zo, de cultuur te die tijd, die verstaan dat. Want we van heef reden, dan reden die van de zin uit het zwientje. En ik zeg niet dat heef zwientje is, bloß dat wordt gebruikt als een beeld. Ik dat het neemtragen, dat het alles afvallen en dat het dingen änderen. Dat is wat heef deed en dat is wat de zin ook deed, niet zo? En zo Jezus zegt je dus tegen de jongen, pas op voor dat heef, voor den zuurdeeg van de fariseer en Sadduceër. Ze hadden zich voet zwaar met tiegelijke dingen, we gaan niet brood meer. Jezus deed een denken houden, ik ga 5000 gefeit, en dan 4000. Ik meen hier wat anders. Dan verstaan ze, de leer van de fariseer. Zo wat immer du voor leer aanneemt, dat het echt zeven, wel, met God zijn woord nummer 1. Nummer 2 met den Heiligen Geist, Nummer 3 met gebed, Nummer 4 met de kerk wo de Haftwasch, voor die. Irgendwo wanneer een leer heerst, sogar meine leer, dat het filteren, dat het uitzeven met God zijn woord. We zijn hier in God zijn woord. Ik doe mijn best, maar ik ben ook eruit om leren. Ik ben eruit om zijn, ik weet niet alles. Doe we nog leren vroeger, naar de Heilige Geest en ik wil nog meer weten. So dat is nu Matteaus 16, we zijn eingeworden, dat Jezus vangt hier aan van zijn dood te reden. En dat wordt de jongen bloos niet goed zijn, wegen de Sadduceër en de jongen worden zeer zijn gaan, want das Heiland wordt een groep soldaten opstellen, een armee, en dan moet je het Römische Rijk gaan, en dat Israël moet waren vrij worden van dat drek van de Römische regering. Die heel getaakt, die Römische soldaten weer allerwegen. We hebben streng gezegd, maar Jezus redt hier niet van sterven. En dat worden ze nog maar een dergelijke kop bedenken van wat redt hij hier en waarom. Zo nächste Mal nog meer, en dus wie durch deze kapitels gaan, dank schön für Horchen hier, nou je danken, ziet Gottes Wort.